Hoi, welkom. Ik ben Peter Heuveling en ik heet je vandaag welkom bij mij in de werkplaats. Ik ben vormgever, ik maak heel veel dingen, soms op kantoor, maar vandaag ook hier in de werkplaats. En vandaag gaan we iets moois maken. We gaan een tafeltje maken bij de open haard. En we gaan verschillende technieken voor gebruiken, freestechnieken. We gaan gaatjes erin frezen voor de pootjes, de stalen pootjes vallen er doorheen. Daarnaast gaan we het blad natuurlijk afwerken met een mooi rond kantje. En het leukste wat we gaan doen is een vlammetje maken, een soort inleg van een andere houtsoort in het bovenste blad. En die frezen we erin, werken we af en dan heb je een mooie inleg in het blad. Dat gaan we vandaag doen. Ik heb twee houtsoorten uitgezocht, eiken en iroko, die passen mooi bij elkaar. Straks gaan we van het iroko de vlam maken en die leggen we in het eiken. Daarnaast hebben we koker, eigenlijk vrij standaard koker, 30 bij 30 en daarmee gaan we de pootjes maken. Ik heb al het een en ander voorbereid, namelijk deze bladen. Ik heb ze al geschuurd en geschaafd. En we gaan beginnen met het bovenblad, eigenlijk de onderkant van het bovenblad, waar we deze pootjes in gaan frezen. We hebben hem afgetekend, we gaan beginnen. We doen met de Dremel en daar heb ik dit attachment voor, een hulpstuk. En dat is een plungerrouter waarmee je Dremel exact haaks op je hout staat en je dus heel recht kan frezen. En je kunt de diepte instellen. Dat gaan we ook even doen. Ongeveer 20 mm dit hout, dus in 4-5 stappen. Dus ik pak ook ongeveer 4-5 mm, daar kan ik hem op instellen. Qua toerental doe ik ongeveer 20.000 toeren. Dat is nog wel redelijk hard hout. En we willen toch een beetje rustig gaan beginnen, dus niet volop. En het freesje wat we gebruiken, dat is een freesje 652. En daar wil ik ook even wat over uitleggen. Ik heb hier een wat grotere frees om het te laten zien. Die draait natuurlijk en die slaat het hout weg. Dan kun je met de vezels van het hout mee en dan gaat hij eigenlijk splinteren. Als je tegen de vezels in, dus de andere kant op loopt, neemt hij eigenlijk kleine hapjes weg. En dan wordt je freesje, je lijn, veel netter. Ik werk graag zittend, zodat je niet boven op je Dremel kijkt, maar juist een beetje van opzij erin. En je zit wat rustiger, dus je kunt wat rustiger met je handen werken. Ik heb nu een stukje gedaan. Dus als je ziet hou ik hem op deze manier vast. Normaal gesproken doe je dat hier aan die twee knoppen. Maar ik vind het heel lekker om dat ook één hand hier te doen. Zodat je heel rustig en precies langs je lijntje kan werken. De uitsparing hebben we nu uitgevreesd. Plek voor de koker. Dan zit er mooi stevig in, zodat we straks de pootjes erin kunnen lijmen en dan zit het goed vast. We gaan verder naar de andere kant van het blad toe. Naar de vlam, de inleg die we erin gaan maken. Dus uit het stukje iroko wat we aan het begin hadden. Alvast even geschaafd en uitgezaagd. Je kan natuurlijk elke houtsoort gebruiken die je zou willen. Er zijn een aantal hele mooie soorten. Er zijn ook een aantal soorten die wat minder geschikt zijn. Ik heb een aantal voorbeelden. Bijvoorbeeld deze houtsoort. Dit is teak. Er zitten hele mooie donkere en lichte groeven en kleuren in. Die komt heel goed naar voren als je het lakt of met een mooie lichte was. Dat is Purple Heart voor Guarabu. Hele mooie houtsoort. Als je het zaagt is het donker. Zodra er wat zonlicht bij komt, dan wordt hij helemaal mooi paars. Mooi te gebruiken met eiken of bijvoorbeeld met een lichte houtsoort zoals Essen. Dit is Surinaams hardhout. Een mooie heldere bruine kleur. Maar is wel echt keihard. Is wat minder geschikt om doorheen te frezen. Dan is de kans groot dat je pitje verbrandt. Allemaal verschillende soorten en kleuren. Dus ga ermee aan de slag en ga het zelf ook proberen. We gaan met de vlam beginnen. En dan eerst de plek bepalen. Dan vind ik het mooi om in de verhouding van het blad, de onderkant en de zijkant, maar dan iets meer afstand aan de zijkant. Zodat je mooi in verhouding met ook de rechthoek van het blad blijft. Dus ik kies ervoor om aan de onderkant 7 cm te doen en aan de zijkant 10 cm. De volgende stap die ik ga doen is dat ik met een mesje over mijn lijn een beetje in ga snijden. Het voordeel daarvan is dat je eigenlijk je bovenste vezel van het hout kapot snijdt. En heb je straks met frezen heb je minder kans op splinters. We gaan nu met het frezen beginnen van de inleg. We hebben nu een iets groter bitje, 654. En ik heb ook nog een grotere. Die kun je dan houden op de kleinste radius die je in je werkstukje hebt. Nou, in dit geval is die iets te groot. Dus ben ik voor de binnenmaat gegaan, zodat hij er altijd kleiner is en dus te binnen valt en je netjes langs kan lopen. We gaan een binnencontour maken. Op 3 manieren kun je dat doen. Op de lijn, of een binnencontour of een buitencontour. In dit geval doen we een binnencontour, we willen binnen het lijntje blijven. En dan ga je eigenlijk tegen de klok in, wat we net ook deden. Maar je hebt natuurlijk ook een buitencontour. Stel dat we de buitenkant willen frezen, ga je met de klok mee, omdat dan de vezels de andere kant op wegslaan. Zodat je het mooiste resultaat hebt. En wat ook handig is, is dat je altijd genoeg vlak houdt om je router op te zetten. We gebruiken de truc eilanden. Je gaat langs de lijn heen, ongeveer een centimetertje aan de binnenkant frees je weg. Maar in het midden laat je nog wat staan. Dat is om te zorgen dat je altijd genoeg oppervlak hebt waar je plungerrouter op staat. En in dit geval heb je hier wel wat oversteek, maar stel dat je nog groter wil frezen, dan kan het gebeuren dat die gat indipt en daardoor laat je aan binnenin wat staan. Als ik ga frezen, dan doe ik dat met een rustige schuine inloop. Dat heeft ermee te maken dat je onderkant van je freesje het snijvlakje niet altijd doorloopt. Dus kun je eigenlijk nooit recht naar beneden toe en dan loopt hij daar tegenaan.
Wat ik dan doe is dat als ik een soort glijbaan het hout in ga, waardoor je hem eigenlijk je eigen weg erin snijdt en je dus veel rustiger kan beginnen. De volgende stap die we gaan doen is dat we hem gaan lijmen met behoorlijk wat lijm, goed langs de rand. En dan tikken we hem erin, slaan hem in één keer vast en dan zit hij er goed in. Wat we dan straks doen als de lijm erin zit, dat we een beetje zaagsel van dezelfde kleurplank als die we hier hebben, in het naadje drukken. En als we het dan straks glad schuren, dan zie je daar bijna niks meer van. Hij zit erin gelijmd, hij zit goed vast. We laten hem nu even drogen en dan schuren we hem vlak, zodat hij helemaal gelijk is met de rest van het blad. Zo, die zit er mooi in. Dan zijn we toe aan de volgende stap en dat is het afwerken van de rand. Dat doen we met een speciaal toeltje, een zitapparaatje, en dat is een radiusbitje. Daarmee kunnen we een rond kantje hier aan maken. Dit is de 615. Je hebt ook nog de 612 waarmee je een klein invallend randje hebt. Maar ik wil in dit geval dat hij helemaal gelijk rond is. En het bitje heeft een stukje geleider en dan slaat hij precies het rondingje weg, terwijl de geleider langs je hout loopt. Het toerental kan deze keer iets hoger zijn. Het bitje kan goed zijn warmte naar de zijkant kwijt. En als je wat hoger toerental hebt, heb je wat kleinere chips die eraf komen. Dus het kan wel 25.000, 30.000. Het bovenblad is af, dus we gaan door naar het onderblad. Die hebben we al voorbereid. De gaten zitten er al in waar de pootjes erheen moeten. Er zit ook al een rond kantje aan. En de volgende stap is dat we de poten erin gaan maken. En ik wil dat hij een stukje van de grond afkomt. En daar hebben we het volgende trucje voor. In de koker hebben we al een gaatje geboord. Die schuiven we erin. Zodat het gaatje precies in het hout valt. Dan schroeven we daar een schroefje in, zodat hij goed vast zit. Maar ik vind het mooi als het schroefje wat dieper zit. Dus wat we gaan doen, we boren hem een klein stukje in. Dan valt die schroef dus wat dieper erin. Dan hebben we een deuveltje, die tikken we in dat gat, lijmen we daar vast in. Die zagen we af, schuren we af en dan heb je een mooi verzonken schroef. We zijn bijna klaar. We gaan nu de twee onderdelen aan elkaar vastmaken. Dat doen we even ondersteboven. Hier doen we lijm in, dan draaien we hem om, zetten we de pootjes erin en dan zit hij aan elkaar vast. We gaan het tafeltje nog even nabehandelen. Dat kan bijvoorbeeld met lak. Lak is wat harder, het blijft iets meer aan de oppervlakte zitten. Maar staan mij wel heel goed bestendig tegen bijvoorbeeld UV of zonlicht. Maar ik ga hem afwerken met was. Vind ik een wat mooier product, is wat natuurlijker. Trekt er wat meer in. Heb je wel weer wat meer gevoeligheid voor vlekken. Maar ik vind de kleur wel heel mooi. En bijenwas, in dit geval heb je in verschillende soorten. Transparant, geel, maar ook een donkere variant. En ik ga hem even behandelen met een donkere bijenwas. Zo. Hij is af. Ik vind hem heel mooi geworden. Ik hoop dat je er wat aan hebt. Mooie freesbewerkingen en ga ermee aan de slag.